Hoi lieve mensen, leuk dat jullie kijken naar week 38 van mijn zwangerschap. We hebben week 38 gehaald. Yay! Laat me komen, die baby. Ik heb mijn jas aan, want we gaan naar de verloskundige, dus laten we meteen beginnen. De baby schopt. Net bij de verloskundige geweest, alles was goed. Heel fijn. Dus we kunnen weer verder. Ik heb volgende week donderdag weer een nieuwe afspraak, want we moeten nu wekelijks komen. Maar ergens hoop ik dat ik niet meer hoef te gaan naar de verloskundige, dat ze in deze week ergens komt. Dat hoop ik echt. Ik heb er zin in. Ik merk dat ik weer een beetje ongeduldig word. Maar ja, dat moet ik maar gewoon proberen los te laten. Want ik kan toch niet sneller bevallen of zo. Ik kan er niks aan doen. Dus ik moet gewoon leuke dingen inplannen. Nou heb ik vandaag niet zoveel leuks gepland. Een beetje thuis zitten. Dus dat is wel een beetje jammer. Vandaag gewoon een beetje ongeduldig zijn. En laat ik het mindful benaderen. En gewoon het accepteren dat ik me ongeduldig voel. En dat het er gewoon een geoorloofde gevoel is wat ik mag hebben. En morgen is weer een nieuwe dag met leuke dingen. Dus we gaan op huis aan. Ik ga het niet onder stoelen of banken steken. Ik wil gewoon dat ze komt. Ik ben zo ongeduldig. En ik weet dat het... Ik weet al dat er gezegd gaat worden. Van, geniet nog even van die laatste weken. Nu het nog kan. Neem je rust. Want het is dadelijk helemaal over. Maar ik ben gewoon zo benieuwd naar haar. Ik wil haar zo graag ontmoeten. En ik heb ook echt het idee dat ze eerder komt. En dan komt ze niet. En dan denk ik, hoe lang gaat het nog duren? Het duurt in ieder geval mij allemaal veel te lang. Iedere dag is te lang. Dus ja, zoals ik al zei, ik ga het ook niet onder stoelen of banken steken. Ik doe ook echt wel een beetje opzoeken van, hey, wat bevordert dat de bevalling, dat je weeën opwekkend en zo. Dus ik heb al die frambozenbladthee. Die drink ik iedere dag braaf. 2-3 kopjes. Dat had ik in mijn vorige vlog volgens mij al gedeeld. Waarom? En dadels eet ik iedere dag minstens 6. Ik ga dadelijk ook een dadeltaart maken. Nou, neem ik heel veel rust. Afwisselend met wandelingen. Ga ik nu doen. Dus ik ga nu eventjes een rondje wandelen. En daarna weer rust nemen. Ik zit de hele tijd ook op die bal. Nee, ik zit ook gewoon op de bank hoor. Maar ook op die zwangerschapsbal. Want dat schijnt ook goed te zijn voor het indalen. Dus ze is al helemaal ingedaald. Maar ja, dan misschien dat door de druk dat misschien mijn baarmoedermond een beetje gaat verweken. Dat hoop ik dan. Nou, ik ben in ieder geval wel druk bezig met het een beetje stimuleren dat ze eraan gaat komen. Dus wie weet is dit wel mijn laatste vlog. Fingers crossed voor mij. Terug van het wandelen. Dat was wel fijn. Dat was een kort rondje. Ik merk dat ik dus aan de onderkant hier voel ik heel veel druk. Ik denk omdat ze ingedaald is. En er is een pakketje binnengekomen. En ik dacht, dit moet ik even vloggen. Want dit is denk ik al de 5e fles die ik bestel. Bij Zalando. En dit is echt een gigantische doos voor wat erin zit. Want ik heb dit al vaak besteld. Voor het smeren. Oh. Tadaa! De zwangerschapsvlegel buikolie. Zodat ik, om hopelijk strayer tegen te gaan. Maar goed, ik heb nog geen strayer. Laten we hopen dat het zo blijft. Maar ja, dit is dus al de 5e fles die ik heb. En hij is weer op en ik dacht, ja, zou ik dan voor die laatste dagen niet smeren? Maar ik dacht, nee, juist in die laatste dagen moet je heel goed smeren. Dus ik heb toch maar weer een nieuwe besteld.
Er komt net een pakketje binnen van, dus moet ik het goed uitspreken, Lansino. En die stuurde mij een berichtje of ik borstvoeding ging geven op Instagram. En ik zei, ja, dat ga ik zeker proberen. Ze zei, nou, mogen we je dan een leuk pakketje opsturen? Ik zeg, dat mag. En die is nu binnengekomen. Dus laten we dat samen even openmaken. Oh, het ziet er nou uit dat er heel veel producten in deze doos zitten. Ja, als jullie het merk zien... Wacht, hier. Kijk, dit kennen jullie wel. Hoe spreek je dat uit? Lansino? Lansino? Iets in die richting, toch? Oké. Okay. Ik zie een hele hoop van die frummels. Tadaa! Oké. Okay. Alle frummels er weer terug in. Dan hebben we hier een doos. Oh, en even kijken wat erop staat. From your best friend. From your best friend. Oh my god, yay! Ik ben hier heel blij mee. Dus ik zie nu al wat ik al heel graag wilde hebben. Maar het is echt met alles erin. Ik ga hem aan de kant zetten en dan pak ik alles erbij. Hij staat echt super instabiel. Dus één tik tegen de tafel en hij valt om. Dus dat is niet zo slim. Maar ik zag dit al meteen. Dit is een handpomp voor borstmelk. Hoe zeg je dat? Borstmelk? Breastmilk staat hier. Dus dan denk ik borstmelk. Maar dat klinkt een beetje gek in het Nederlands. In ieder geval, dit is een handpomp van siliconen. Oh! Nou, die heb ik echt toevallig vorige vlog opengemaakt. Maar een post-birth wash bottle. Zo'n, dat je je hechtingen kan spoelen dus na het plassen en zo. Wat leuk. Wat een leuk pakket al. Even kijken, dan hebben we hier wasbare nursing pads. Even kijken, nursing pads. Zijn dat dan voor in je BH? Ik denk het bijna wel. Voor, dus die zijn wasbaar. Dus dat is ook, daar was ik al naar op zoek. Want die kun je dan wassen iedere keer. En dan doe je ze in je BH, zodat... Het tegenlekkende borstjes. Heel chill. Even kijken. Dan hebben we hier crème. Voor verzorgen, bewaren, afkoelen, voeden. En dit is dan voor het verzorgen van de huid. Een ingrediënt meervoudig gebruikt om de voedige huid te kalmeren en te beschermen. Dus het is een soort, denk ik, voor tepelcrème, denk ik, achtig. Oh, hier. Hier heb ik nog een boekje over essentials voor borstvoeding. Nou, dat is eigenlijk alles wat we hier hebben gekregen in het pakje, denk ik. Oh, dag lieve mama. Hierbij het pakketje van Lansino. We hopen dat de producten je bevallen. Aarzel niet je bevindingen te delen met ons en op social media. Een fijn borstvoedingsavontuur gewenst. I want to breastfree. Superleuk. Breast milk storage bags. Oh, dat is ook handig. Hier kun je dus... Ja, ik ga ze niet openmaken, want dan zijn ze natuurlijk niet meer steriel. Hier kun je het dus van tevoren kolven en dan bewaren. Voor in de vriezer. Dan heb ik nog een groot pakket. Dit is 3-in-1 thermoperlen. Dit zijn van die compressen die je koud... Hot en cold packs. Je kunt ze dus koud gebruiken ter vermindering van de pijn en zwelling veroorzaakt door stuwen. Gebruik warm voor het verlichten van de verstopte kanalen en mastitis of om melkstroom te stimuleren tijdens het afkoken. Hoe leuk! Heel chill. Ik ben echt zo blij met dit pakket. Het is echt zo lief dat ze dit opgestuurd hebben. Dan heb ik een biologische verzachtende spray voor na de bevalling. Oh, dat is voor onder. Samengesteld om onmiddellijk na de bevalling verlichting te bieden aan het perineum. Ik wist niet eens dat dit bestond, maar ik ben heel blij dat ik het nu heb. Oh, dat ruikt heel erg naar spa. Oh, dat ruikt lekker. Spa als in wellness. Oh, wat lekker. Oh, dit gaat meteen mijn vluchtkoffer in. Even kijken, hebben we hier nog iets biologisch. Bio staat op... Biologische tepelzalf. Die ga ik ook even ruiken. Die ruikt nergens naar. Dat is misschien ook beter
dat moet ook niet te veel in zitten, want de baby moet er natuurlijk uit drinken. En als het al vet heftige geur heeft, dan wil ze niet drinken uit je borst. Even kijken. Dan hebben we hier 2 wegwerpbare borstcompressen. Oh, dus we hebben die wasbare en hier zijn gewoon gewone compressen. Van Lansino. Waarom kan ik het niet uitspreken? Lansino. En misschien zeg ik het nog wel verkeerd. Dit is een... Oh, een testertje. Voor je Pyreneum massageolie is het, denk ik. Ja, biologisch Pyreneum massageolie. Dat is eigenlijk wel goed voor de status waar ik nu ben. Nu zou je dus je Pyreneum moeten masseren. Zodat je minder snel uitscheurt. Daar is dat dan voor. Leuk. Ik ben echt benieuwd of het gaat lukken. Ik hoop zo erg dat het gaat lukken. Borstvoeding geven. Ga ik echt alles aan doen om het te laten lukken. Dat lijkt me echt zoiets magisch. Maar dit was even de unboxing van Lansino. Heel erg bedankt Lansino voor het opsturen van dit pakketje. Ik hoop dat jullie het ook een beetje leerzaam vonden wat er in zo'n pakket zit. En ik ga dit lekker allemaal in mijn in de babykamer leggen, in de commode of in de vluchtkoffer. En dan ben ik helemaal ready om straks borstvoeding te geven. Hoi, hoi, hoi. Het is donderdag. En het rommelt een beetje in mijn buik. Lichte krampjes. Misschien is het wishful thinking. Waarschijnlijk is het wishful thinking. Maar verder ben ik op de babykamer bezig. Want het is een beetje een zooitje geworden. Wacht, ik ga het laten zien. Oh, buiten adem van die trap. Kijk, sorry. En dit ga ik dus even opruimen. Zodat ik hier ook de babykamer tour op kan nemen. Want die staat op de planning. En dat, ja, als het gaat rommelen in mijn buik, heb ik daarna geen tijd meer. Dus het moet eigenlijk nu wel gedaan worden. Dus ik ben lekker rustig aan, mandjes aan het vullen, dingen aan het opbergen, noem maar op. Alle decoratie van de baby shower ga ik ook opbergen. Ik wil het allemaal bewaren. Dus ik heb al die bakken gekocht om alles op te bergen. En van ja, nog meer spulletjes wat ik allemaal in bakken ga doen. Dus dan is dat allemaal netjes bij elkaar als ik dan een keer... terug wil kijken naar deze zwangerschap, dan kan ik gewoon deze box erbij pakken. En natuurlijk ook even labelen, want dat is mijn nesteldrang ding. Alles labelen, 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 labelen. Dus hier ga ik zwangerschap en baby shower bij zetten. En dan gaan die mooi naar zolder. In de opbergruimte. Ik heb deze leuke knopjes bij AliExpress besteld. En ik dacht, oh, die ga ik vervangen. Dat is ook groen en roze, net als de muur. Maar ik heb ze geprobeerd. Maar dit stuk is te lang, zal ik maar zeggen. Dit stuk. Dus dan wiebelen al die knopjes. En dat vind ik echt stom te velen. Dus ja, ze waren niet duur hoor. 80 cent of zo. Dus ja, waar ga ik ze neerleggen? Geen idee. Misschien doe ik ze maar gewoon in deze zwangerschapbox. Ik blijf maar hier aan lurken, hè. Deze... Door deze fles drink ik zoveel water. Anders, ik weet niet. Ik vind het lekkerder om uit een rietje te drinken. En dit drinkt gewoon echt lekker. Ik zag trouwens dat je ze niet meer kon halen bij de Primark. Vet jammer. Maar ik heb dus heel veel last van maagzuur. Terwijl iedereen zegt, ja, als ze indalen dan heb je niet meer zoveel last van. Maar ze hangt echt super laag. Ik zal het even laten zien. Ik weet niet of de camera laag is. Ja. Dus je ziet gewoon op mijn buik echt, hier zit niks, hè. Zij begint hier pas. Hier zit zij. Dus dat is best wel laag, denk ik dan. Dan zit hier dus baby onder. Dit is helemaal leeg. Dus het is echt al, en we hebben ook al meerdere keren bij de verloskundige hebben ze gezegd, ja, ze is helemaal ingedaald. Echt helemaal al in je bekken. Helaas zegt het niks. Tenminste... Vooralsnog zegt het niks, want ik ben nog niet bevallen. Eventjes wat later in de avond. Ja. Ik heb net, Nick die is net teruggekomen van zijn werk en die heeft een ananas gekregen van Annemiek. Ja. En Werner, die trainer bij Nicky. Vet leuk.
In de hoop dat het snel mag komen, de baby natuurlijk. En ik kwam er net achter. Ik heb hem echt helemaal uitgeknepen. Er zat een gigantische pukkel op mijn wang. En ik heb dat dus eigenlijk de hele zwangerschap niet gehad. Misschien helemaal in het begin, maar ik heb echt al heel lang geen pukkels meer. Dus dit vind ik ineens een hele rare hormonen pukkel. Ik heb niet echt gek vet gegeten of zo. Of... Dus is dit het teken dat het gaat beginnen? Laten we het hopen. Hallo, hallo. Het is zaterdag 26 februari. En ik had gisteren, dacht ik, dat het begon. Nikki was met vrienden uit eten en ik was bij een vriendin in Wamel, bij Merle. En ja, ze was heel druk en op een gegeven moment echt vervelend druk, zou ik zeggen, dat echt hard porren. En op een gegeven moment ging dat echt over in harde buiken. En op een gegeven moment ging dat echt over in krampen, echt menstruatiekrampen. Ik denk, oh, dit zijn het, dit zijn weeën, weet je wel. Het was niet heel pijnlijk, maar af en toe moest ik wel echt zo even mezelf pakken. Ja, ik weet niet. Zo. En soms was het echt op een soort piek. En dan maar op de piek moest ik echt zo even puffen of zo. Ja, dat is heel gek. Dus ik denk, oh, ik ga het maar even timen. En ik kreeg dus om de 3 minuten harde buiken. Wel op een gegeven moment om de 3 minuten krampen. Die heftiger werden. Toen werd het wel op een gegeven moment minder en weer heftiger. Ik dacht, oké, dit is het. Dus ik Nikki geapp van, nou, misschien moeten we... Het was ook al 10 uur, dus het was ook tijd om naar huis te gaan. Dus ik zeg, misschien moeten we toch maar even... Moet je toch maar naar huis komen, want het is begonnen. Hij had helemaal niet gelezen, maar hij was sowieso van plan om al te komen. Dus hij haalde mij op in Wamel. En ik heb een verloskundige gebeld en die zei... Nou, neem even een warme douche dadelijk en 2 paracetamol. En als het dan doorzet... Ja, dan moet je wachten tot het hevige krampen zijn om de 3 minuten. En dan moet je gewoon weer bellen. Maar toen ik onder de douche stond, had ik al het idee van... Oh, volgens mij is het al een beetje weg aan het trekken. Maar goed, dat was dus het eerste wat begon met rommelen. Dus dat vond ik wel eigenlijk leuk. Want ik dacht, hé, nu gebeurt er iets. Eindelijk. Want ik heb nog tot deze tijd, ja... Ik heb deze week dan iedere dag 1 keer een heftige kramp gevoeld. Een soort menstruatiekramp. Maar dat zette nooit door of zo. Dat kwam niet terug. Dat was dan 1 keer heel heftig. En that's it. Dus ik dacht, ah, nu gaat het beginnen. Maar het is inmiddels 12 uur later. En niks meer aan het handje. Dus tijd om even lekker yoga te doen. Dat ga ik nu doen. Het is een paar uurtjes later. Ik heb net 2 uur gestreamd. En het is zo lekker weer buiten, zie ik vanuit binnen. Misschien is het wel heel koud, maar de zon schijnt. En ik dacht, het is misschien wel goed om eventjes wat vitamine D extra te krijgen. Dus ik ga mijn schoenen aantrekken. Ik ga een klein rondje lopen. En dan ga ik lekker langs de bakker. En dan ga ik kijken of ze iets van een lekker broodje hebben wat ik kan eten. Dus dat ga ik nu doen. En dan daarna ga ik niks meer doen. Ga ik lekker op de bank chillen tot mijn puzzels binnenkomen. Ik had 2 nieuwe puzzels besteld. En dan ga ik waarschijnlijk puzzelen als ze binnen zijn. De puzzels zijn binnengekomen. Ik heb de rest niet hier liggen. Maar deze ga ik nu mee beginnen. Die heeft heel veel kleurtjes. Ik vind hem echt super leuk. Wel 1000 stukjes, dus pittig. Zo, ik zit even weer in de babykamer. Het is inmiddels zondag 27, is het hè? Ja, 27 februari. Ze zit nog lekker in mijn buik. Ik heb wel heel erg sterk het gevoel dat het aan het rommelen is. Dat heb ik misschien ook al verteld. Veel harde buiken, krampen onderin, maar niet echt pijn of zo. Dus er zijn absoluut geen weeën. Misschien voorweeën, maar verder niet. Ja, nog steeds wel dat ik denk, oh,
laat maar komen. Maar ik vind het nu ook wel lekker relaxed om heel rustig aan te doen thuis. Dus ik heb ook niet zoveel gevlogd vandaag, want ik heb ook niet veel gedaan. Lekker een beetje gepuzzeld, een slaapje gedaan op de bank. De geboortekaartjes afgemaakt met mijn beste vriendin. Die heeft ze ontworpen. Wat hebben we nog meer gedaan? Toen ben ik eventjes boodschapjes gaan doen op de fiets. En toen ben ik bij een vriendin gaan eten. Uurtje, dus echt heel kort. En daarna het weer. Ja, toen was het alweer avond. Dus ja, mijn dagen zijn een beetje zo gevuld. Niet echt interessante dingen om te vloggen. Maar goed, er is wel iets gebeurd wat ik nog even in de vlog wilde delen. Gisteren hadden we sowieso weer, had ik weer dat ik er niet goed voelde. Dus ik belde weer de verloskundige. Hartfilmpje gemaakt in het ziekenhuis. En dat was allemaal goed. Dus daar hoef ik ook niet een heel lang verhaal over te vertellen. Maar dat was dus goed. Toen hebben ze ook even inwendig onderzoek gedaan. Nog geen ontsluiting of iets. Dus die gekkigheid die ik vrijdagavond had met die harde buiken die om de, en krampen die echt om de paar minuten kwamen. Heeft, ja, dat was gewoon echt een oefeningetje, denk ik. Dus, nee. Maar ze zaten een beetje te twijfelen of het al omdat ik best wel harde buiken op frequentie had. Dat ze dachten van, nou, misschien is het toch de bevalling die begint. Maar dat was dus niet zo. We hebben nu wel iets leuks gedaan vandaag. Namelijk het bed op klossen gezet. En dat wilde ik eventjes laten zien. Ja, hier staat ons bed. Ik weet niet of je het kan zien hoe hoog het is. Maar misschien moet ik ernaast gaan staan. Zo. Het is echt heel hoog. Ik snap dat het voor de verloskunde of de kraamzorg heel fijn is. Jij mag hier niet, Nagini. Maar we hebben dus nu een heel hoog bed. Ja, niet zoveel over te zeggen. Maar dat hebben we dus gedaan. Dus nu is het echt klaar om te komen. Want het hele huis is ready. Hallo, hallo, laatste dagje van week 38. En ik was eventjes een filmpje aan het maken, een fotootje maken van het pakketje wat ik al had geunboxed in deze video. En gisteren heb ik niet gevlogd met mijn vlogcamera. Ik heb wel wat beelden geschoten van wat ik gedaan heb. Ik heb namelijk met Laura geluncht en zo, dus dat heb je allemaal gezien. En ik ben een beetje aan het rommelen op de babykamer. Ik heb nog wat pakjes, echt... Heel schattig pakje vorige week gekregen van mama en papa. Dit is een pyjamaatje voor van de zomer. Maar dan met korte mouwen en een korte broek. Korte een beetje. Hoe schattig is dit pyjamaatje? Echt te cute. Dus dit moet ik nog eventjes wassen. Ook dit rompertje. Helemaal waar ik van hou. Bloemetjes, roesjes, roze. Ja. Maar is ook voor van de zomer meer, dit maatje. Deze had ik al laten zien, hè? Die ik had, en ja, dit wat hier ligt heb ik allemaal al laten zien. Dus ik ben een beetje aan het rommelen hier in de babykamer. Nog een leuk klusje wat ik op de planning heb vandaag, is de knuffels allemaal wassen. Ik doe ze allemaal in kussenslopen. Hier zitten alle gekleurde kussens, knuffels in, roze. Hier wit, lichte kleuren. En dan nog eentje met de rest. En dan ga ik even wassen. Dan kunnen die ook in de box. Het tweede huisje is ook af. Dus nog twee huisjes te gaan. En dan is deze
Hoe zeg je dit? Vensterbank helemaal leeg. En dan sluit ik vlogje week 38 af, want het is stiekem al week 39. Ze is niet gekomen in 38 weken, dus hopelijk in de volgende week begint de bevalling. Dankjewel voor het kijken. Laat een leuke comment achter. En dan zie ik je graag bij de volgende video.